De sample order van Akko en Monsgeek is binnen, dus laten we even kijken wat we allemaal hebben. We hebben eenmaal de Akko MU01 Multimode, eenmaal de Very Silent switches, Creamy Yellow Pro switches, één keer de coiled cable, de armsteun van Monsgeek, switch sample tester en de Akko 5098P Black & Gold. Dit is trouwens bewust een sample order om even de kwaliteit te testen en te kijken of ik hier een grote order van wil plaatsen. En nog even een eerste indruk van de MU01. Hij weegt niet super zwaar, hij is ook van hout. Dus dat is echt top. Deze week wordt dus uitpakken, soundtests opnemen en producten online zetten. En nog even een korte soundtest natuurlijk.